bussetje die reden vroeger rond en er waren gewoon een kleine soort supermarktjes. Kun je melk halen en eieren, kleine boodschapjes. Maar wat is er nu geworden? Nou is het een cafetariaatje. Ja, Ja. zoals die bij dit plaatsje toch? Ja, Fabrinta, ja dat klopt. Ja, Brinta. Ja. Meenemen? Ik weet het, of een sportauto. Kan ook toch? Kijk. Kijk, zie je hem nog? Hij zwemt daar nou, zie je hem nog? Kijk, het is hem daar zo daar. Ik zie het. Hoi. Hallo. Zit hij. We gaan nu paarden. Ja. Kijk hier. Zo. Gewoon naar het zwemmen of zo. Maki. Nog een keer. Oh. Kijk, zie je dat helemaal sporen van het paard op de grond. Nog hindernis voor het paard. Op een steen. Hoi. En wat voor nummer is het? Zullen we dat naar de buurt? Leg hem dan gewoon op het afstandsgras.